fantastisch. Heerenveen heeft een lesje geleerd. Kan maar wel een stuk beter. Stuur ze maar lekker neus. Wie dit nou de mooiste pot van het seizoen? Dit is fantastisch, dit maken we zelden mee natuurlijk. Ik kan toch niet verliezen van deze mee. Echt niet. Heerlijk gevoel, denk ik. Dit is heerlijk, ja. Maar ze hebben het fantastisch gedaan. Allemaal voor mijn vader, denk ik. Het was de derby en we hebben gewonnen, hè? We hebben in de zak, we hebben in de bossen.